Wat is de warmste plek van Zeeland? Hup, de auto in. Op weg naar de deskundige. Ik hou me nu al bijna 50 jaar met het weer bezig, met onze specialiteit het Zeeuwse weer. En daar komt bij, ik heb 37 jaar bij het KNMI gewerkt. Oh, maar dan weet u natuurlijk ook wat het antwoord moet zijn op deze vraag. De warmste plek van Zeeland is Westdorpen in oostelijk Zeeuws-Vlaanderen. Want hier op het weerstation achter mij, het KNMI-station, is op 19 juli 2006 een temperatuur gemeten van 37,1 graden. En dat is nog altijd de hoogste temperatuur die ooit in Zeeland is voorgekomen. We staan nu bij de thermometerhut, ook wel schotelhutje genoemd. En daarin zit de sensor, tegenwoordig natuurlijk een elektronische sensor. En daarmee wordt de temperatuur gemeten. En iedere 10 minuten wordt de waarneming doorgegeven aan het KNMI in de beeld. Dit is dan de stralingsmeter, daarmee wordt de hoeveelheid straling van de zon gemeten. En daaruit wordt ook weer het aantal uren zonneschijn berekend. Ja, en dan dit apparaat vervangt eigenlijk de menselijke waarnemer. Het apparaat is namelijk in staat om het zicht te meten en ook het weertype vast te stellen. Dus valt er regen, motregen, sneeuw, dat kan hij allemaal zien. Goed om te weten, maar waarom hoort het bij het Zeeuws DNA? Of dit nou echt het warmste plekje van Zeeland is, dat zullen we nooit weten. Want het KNMI heeft maar 2 officiële weerstations tegenwoordig in Zeeland. Vlissingen en het weerstation Westdorpen hier achter mij. Dat is mooi. Toevoegen aan de database.